Jullie kijken naar deze derde vlog. Wat ik wel heel even kwijt is Max ging tekeer bij Grimson. Maar voor ik dat ging gebeuren, was hij verbaasd. Want opeens zag hij Wissem en ik. Hij vroeg van, waar komen jullie vandaan? En ik zei zo voor de grap van, Chickie's wereld. Chick in Chickie's land. En hij pinde me iets van Chickie's land. Ja. Dus hij keek helemaal zo raar naar me van, oké. Ik dacht helemaal zo van, oké. Ja. En toen ging Kors dan vragen aan mij tijdens filmzaal van Shania, ben je boos op mij? Dus ik liet het gewoon merken. Hè? Om gewoon zo'n chagrijnig gezicht te trekken. En zo'n hoog volume op te zetten als je gewoon echt heel erg pissnijdig bent op degene, wat degene had gedaan. Ja. Toen dat was gebeurd, ging Max en Kort dan met elkaar knokken. Als we nu naar deze derde vlog kijken, van mij, Kort dan, of niet. Adviseer ik hun gewoon. Als je gewoon dat gevoel krijgt van, ik wil diegene afmaken. Ik kan niet mezelf beheersen om mezelf om het zelf niet te doen. Ga gewoon naar een juf, want de juf kan verder je helpen. Ja, de juf kan ook je uit elkaar rukken. In mouw. Als je gaat meteen, weet ik veel, zo wat of andere manieren. Kan gewoon je juf helemaal gewoon zo uit elkaar rukken. Ik bedoel, uit elkaar halen. En voor de rest komt het weer goed. Als het voor dan de rest dan, of alle last dan, het stukje dan goed gaat. Dus Max, probeer om jezelf te beheersen en niet al te denken van goh, laat ik haar gewoon een pak slaag verkopen. Gewoon meteen naar een juf toe gaan en gewoon je probleem helemaal vertellen wat je wilt vertellen. Dus zo kan je gewoon je jufje, zeg maar, gewoon je helpen. Nou, dit was het weer. Bye bye, bye bye.